enkele administratieve zaken van de veiligheidsbonden, die vorige week enkele dagen in actie waren, zijn in het weekend goedgekeurd. De leden van de vakorganisaties hebben vanmorgen de resultaten die bereikt zijn met de regering tijdens de algemene ledenvergadering bij het gebouw van de Surinaamse Politiebond aan de Zwartenhovenbrugstraat unaniem goedgekeurd. De voorzitter van de Surinaamse Politiebond, Milando Atompay, sprak de leden toe. De administratieve dingen die zijn, als je mij vraagt, in orde. Een paar van de beschikkingen hebben wij al gezien gekregen. En wat wij nog niet hebben gekregen, is wat wij zelf konden zien en begrijpen van hey, dit is nog maar tekent idee. Omdat wij gezamenlijk dit A en B nog moeten doen. Dus dan gaan wij de zaken stuk voor stuk, even na, samen met u, zodat het duidelijk is. Dinsdagmiddag beginnen de gesprekken over de loonsverhoging en de incorporatie van de 3500 SED koopkrachtversterking in het loon. Atompay geeft aan dat er deskundigen worden bijgehaald voor wat betreft het fiscaal gedeelte. Voor alle korpsen, zaken die nog niet op het ministerie zitten. Ik begrijp, ik was nodig naar het ministerie, eten, de man om het tekenen. Eten. Je ziet meneer Oosterolle bijvoorbeeld hier, niet hier. Hij is nu bezig met zijn leiding om na te gaan als er zaken binnen zijn, moeten die worden opgestuurd en die moeten binnen een week worden afgehandeld. Dit zijn de administratieve zaken. Alles samen met teken staat er aan de zonde. Teken keba. Voor de resterende dingen moeten wij nu erop toezien dat die worden gedaan. En dan moeten we komende week weer bij elkaar komen. Dan moeten we weer afvinken. Want dit is gedaan. En ten aanzien van alloon gaan we nog geen antwoord voor u hebben. Maar we gaan u moeten zeggen waar we zijn. Want zo hadden we weer een discussie daar over alloon. Binnen meneer Coloren en ik, ja, maar dit, maar dit, maar dat, maar dit. En we hebben ook van de week een afspraak met wat fiscalisten, mensen met wat meer verstand. De gesprekken met de regering en cluster van ministers onder leiding van minister Krishna Mathura van Defensie worden in twee delen gevoerd. Volgens Atompay, die de ledenvergadering leidde, zijn toelagen voor alle korpsen gelijk getrokken. Sommige korpsen kregen bijvoorbeeld geen risicotoelagen en ook geen overbruggingstoelagen.